Zoals gezegd, de persconferentie van Dick Advocaat samen met Tahi Chong. Daar zouden we nog even op terugkomen, want mijn collega Carl Ruiter die stelde een vraag aan Tahi Chong over zijn rol binnen de selectie. Hij scoorde het openingsdoelpunt tegen Schotland. Hij benadrukte, Carl Ruiter, de belangrijkheid van Chong. Maar die zegt, het gaat niet om één speler, het gaat om het geheel. Alle spelers zijn belangrijk. Daarnaast ziet u ook nog Dick Advocaat over het WK en het al dan niet meedoen van Jurgen Locadia na de rode kaart die hij in Schotland kreeg. Ik denk dat wij allemaal als spelers een belangrijke rol hebben in de ploeg. Want ik zeg het altijd, als je misschien teruggaat naar het doelpunt, als wij bijvoorbeeld daarvoor niet verdedigen en de bal veroveren, als Armando me bijvoorbeeld daar niet met de paas vindt, dan kan ik ook al die dingen zeg maar niet doen. Dus ik denk dat het heel belangrijk is, wij als groep, dat wij vanuit een organisatie spelen. En daarbij hebben wij iedereen nodig. Dus ik denk niet alleen ik, maar ik denk niet eens alleen de 11, maar de 26 eigenlijk, de totale groep gaat belangrijk zijn. Want ook de jongens bijvoorbeeld die op dat moment niet op het veld staan, als je ziet hoe hun meejuichen, als je ziet hoe hun meeleven met de wedstrijd, is dat super belangrijk. Dus ik denk niet alleen ik en ook niet alleen de 11 die gaan spelen, maar alle 26 hebben een grote rol te spelen. En natuurlijk ook de staf daarbij. Is dat toe te voegen, Dick? Nou ja, het is een duidelijke opmerking dat u zegt van ja, wij kunnen niet hebben als 1 of 2 spelers een mindere dag hebben. We hebben ze wel allemaal nodig en dat beseffen ze ook wel, want daar is de tegenstander natuurlijk veel te sterk voor. Dus je moet wel echt een hele goede dag hebben om ze te verrassen. Nou, dat hebben we bewezen, dus dat kunnen we ook. Dick, zijn de doelstellingen die vooraf zijn gesteld tijdens dit kamp in Noordwijk ook behaald? Doelstellingen? Nou, doelstellingen, wij kijken niet gewoon per wedstrijd wat we te halen valt. In het geheel van de trainingskamp eigenlijk, zoals we het... Nou, het trainingskamp vond ik geweldig. Ze hebben echt uitstekend getraind. Omstandigheden waren zeer positief. En nu krijgen we 4-5 dagen hier en dan volgende week, wat ik in het begin zei. Ja, volgende week begint het. Yes. Ik kom zo bij je buurman, Freek. Ja, Dick, is er wel iets bekend over de schorsing van Jurgen? Nee, ik weet dat het bestuur daar heel zwaar mee bezig is met de FIFA. En daar zullen we vanavond of morgen wel uitsluitsel over krijgen. Maar ze zijn er wel mee bezig. Maar uiteindelijk moet het wel vandaar komen. Dat kunnen wij niet beslissen. Wat verwacht je? Ja, moet je wel met die scheidsrechters tegenwoordig weet je het niet meer. Wat ze schrijven en wat ze zeggen. Ze kunnen het zo zwaar maken als het maar kan. Dus, en we weten niet op wat voor manier ze dit oppakken. Ze kunnen het ook pakken doen met Ronaldo, hè, dat ze het eroverheen tillen. Weten we nog niet, dus we moeten afwachten. Het zal natuurlijk wel doodzonde zijn dat zo'n speler, als je die mist. Daarna vroeg ik Dick Advocaat over de fitheid van de selectie. Er waren mensen die zeggen van ja, Curaçao had het moeilijk tegen Schotland in de tweede helft. Dat kwam omdat er een rode kaart was, minder spelers daardoor. Maar zijn de spelers fit genoeg? Dit antwoordde Dick Advocaat daarover. Ja, daar ben ik echt van overtuigd. Vorige week maandag, toen we begonnen, hebben we testen gedaan. Ze hebben daarvoor ook onder leiding van de bond hebben we speciale testen gedaan in Bilthoven. Daar was onze dokter ook bij. Allerlei testen om te kijken hoe ze ervoor stonden. En ze stonden op zich goed ervoor. Rekening houden met een groot gedeelte van de groep die niet speelde bij de club. Maar ook die al een tijdje niet gespeeld had. Eerder gestopt waren. Dus ik denk dat we dat vorige week redelijk goed hebben ingehaald. En dan spelen in een uitwedstrijd tegen Schotland. Ja, dat zijn hele vervelende ploegen. Maar iedere ploeg is voor ons vervelend. Maar we kunnen het ook andersom doen. Zeggen, wij zijn heel vervelend voor die tegenstander. En dat zal je ook zien. Een andere vraag van Locadia, dat was een rode kaart. Hij gaf zich helemaal in de wedstrijd. Hoe voorkom je nou zoiets in die komende wedstrijd? We moeten dadelijk tegen Duitsland, die zullen beter zijn. Hoe voorkom je dan weer een rode kaart of iets wat uit de hand loopt? Nou, in ieder geval dat als we een betere scheidsrechter hebben. Want die was natuurlijk niet echt aan onze hand. Maar dan kun je dat weet je. Nee, dat is een goede opmerking. Dat is ook zo. Maar dan moeten we zelf ook wat simpeler zijn. We zijn natuurlijk zelf ook soms te snel wat zeggen tegen die mensen. En die mensen voelen zich allemaal aangesproken. We hebben ook een paar spelers die een beetje irritant deden tegen hem. Ja, dan krijgen ze niet mee.
Je kan ze beter aaien en zeggen, joh, je hebt prima gedaan. Dan dat je, want je wint het nooit van ze. Zijn man op de WK. En misschien moet sommige zijn dat ze eerder iets geven aan een hoofdland. Nou, dat hoop ik niet.